Ben je er klaar voor? Want dit is de Chill TikTok Race 2023. Mijn team 1, Willem en Gijske. En team 2, Jennifer en Hieke. Gijske, kom! Oh, ik zei ja, snel. Ja, snel. Maar wij sneller. Let's go! De harde route, Starum, here we come. Jennifer, we beginnen. We beginnen dus nooit naar hinder lopen. Ja, dat wat ik wil, want beide teams hebben haar eigen route langs de Alversterren. In die Alversterren hingen QR-codes mij opdrachten en mij die opdrachten kunnen ze vanzelfs punten verdienen. En die punten die binnen belangrijk bij de allesbeslissende finale in Dokkum. Maar het team dat als eerste door de streep komt, krijgt echt een vaardien. Dus de grote vraag is, kiezen ze van snelheid of punten? Volgens mij als je wel die tour van hinder bent, dan krijgen we dus allereerste opdracht. Maar we gaan wel winnen. Oké. Starum. Bibbe! Op zoek naar de eerste opdracht? Oh, nog is er in bedraven. Ja, we hebben haast. Hebben we haast? Ja. Oh ja, maar ik nog een TikTok maatje. Oké. Zo misschien. Ja. Oké, scan hem. Wij moeten nou werkcode vinden. Hier, Peel. Found it. Yes. Oké. Film. Maatje, chill logo, inhoud. Oh. Sorry? Een Duitse toerist. Geen op een foto van een Duitse toerist. Hij een chill logo Inhoud. Nou, we zijn net voor niks hier, hè? Hier zit een meubelmakerij. Een echte oude handgemaakte verschillende hinlopen meubelen. Maar hun bent dicht. Maar dat was het. Hoor je even. Kun je het terugje? Zo even. Hi. Hoi. We hebben een logo van Chill. Ja. Van hout. Dat ken je? Ja, dat ken je. Gelukkig. Echt? Zeker. Misschien is het een beetje om 3 uur nog. Maar die ding wel. Zie je? Nou, misschien kun je toch wel heel goed schilderen. Dat ken ik echt net. Oh, ik weet hem al. Ja? Een kloddertje hier, een kloddertje daar. Oeh. Jawohl. Duitse boord. Let's go. Kom. En zo Duits op middelbare school? Ja, heel iets biedt, maar die wil karig. Goedemorgen, bieten. Ja. Ik hoop dat er een is. Oké, vreegstoot? Als er een is. Mag je wat vragen? Mag je wat? Are you German? Yes. Can I ask you something? Because for a video from YouTube, we need to make a photo with a person from Germany. Yeah. Can I take a selfie with you? Yes, sure. Ja? Ah. Ah, Wiete, danke. Danke schön. Dag. Wow, dit ging echt te makkelijk. Hey, eerste punt binnen. Ik zit hem wel een beetje in die Duitse sfeer, dus we kennen Ja. wel op Friesenjong. Friesenjong. Dit is Oké. Duits-Fries mix. Joost. 3, 2, 1. Ich finde Wein lecker. Ich bin kein Kenner, doch ich bin ein Feinschmecker. Ich küsse deine Schwester. Oh, ze gaat erin. Nee. Nee. Guys, nee, doe het nou nee. We staan psyched erover. De glieden stuurt. Nee. Oh. Hier wird nicht eingebrochen, doch wir hören Einbrecher. Nice. Puntje. Dit komt vast te bakken, toch? Ja. Geef me nood van. Ilehuizen en Sondel. Aan elke stad binnen 2 dwarpenkeppelen. Als de deelnemers hier een QR-code vinden en een TikTok-maatje, krijgen ze een extra punt. Wat ik hier, ben wij slaggen? Je bent mij vlaggen, ben vlaggen. Yes, daar hebben we de punten. Dus je mij de Lekker. Ben. Heel goed. Dankjewel, we nemen hem mee. Dan geven we al die lichte dwarpers bedel. Of Tinker dan net. misschien moeten we even zien hoe het gaat. Dan proberen we het s'morgens wel. En als het dan dus net lukt, dan doen we van een beetje, nou, misschien 10 om net al die dwarpers te doen. Precies. Ilehuizen. Sticker. Oké, skerstoom. Ja. Bonuspunt. Maatje, TikTok op deze locatie. Hoe geven we dat even dan? Nou, ik heb een boot. Nice. Puntjes. Kom op. Op naar de volgende locatie. Sleef.
Het is wel duidelijk dat Gaisken wil de snelste starten, want ze staan zelfs al 1 punt voor. Maar er binnen nog een soort opdrachten te gaan en volgens mij, nee, de finale is nog lang net in zicht. Steen, niet op mijn wijl hoor je. Ik maak echt geen grap, ik doe het net. Oké, wat geven we dan? Ik heb de uitslag mis!